Oh! Lukt het, Tiff? Lukt het, Tiff? Oeh, heel voorzichtig, Lever. Oeh, hersenschap. Nee, doe maar net. Dat is toch gek handig. Wat is toch gek handig? En een U. Ja, wie het krijgt leren, dus ik weet hoe goed het is. Komt dat mooi uit? En je hem de U wordt leren. Ah, goeie. Een nije dij. En naar je vlog. Een nije vlog. Nou, wie wat handig is van een bandje die ik nog maar in en hier heb, dan kun je gewoon de cadeautjes al op tafel zetten en de vlagjes al ophangen. Zaken? Ja. Dat had ze dan net in de gaten hoe het werkt. We hebben Abra en Jelke maken het eten. En Saak en ik versieren de boel vast, want morgen met Ildau. Ian! Nou, laten we zien. Wat gaan we al eerst zaken? De cadeautjes. En hier nog een cadeautje. Heel veel vlagjes. Vlagjes. Met... Hier begint. Oh, A-R-T-I. Party. party, feestje. En ballonsjes, goud en rood. Dat vind ik mooi. En het kaartje met een schroef. Maar ik alvast een ballon af, want ik wil even lekker met mij afslaan. Maar bij een ballonsje is het opblazen? Ja. En die heel veel wat loslezen, want wat ze dan morgen komen, ja, er komt vast wel een keer lekker met die ballon om skoppen en zo. Ik heb wel pelen astma, maar ik pelen de vlagjes in je, Ja. Tim. Ja. Ik was net al je tegelijk opblazen. Dan ga ik aan Pino hollen. Zal ik maar even helpen? Ja, een peer. Goed, ik met al jaar trouwens, hè? Of volgens ze die van de doen? Vuurtjes. Oh, sorry Hilda. De knapte in. Oh, wat stomme ballon. Dat is stom. Even Hilda kroepen. Tje, een stukje in. Wat vind je dat Hilda? Of juist dan niet opblaast is? Ja, daar laat ik ook knallen tegen. Net de voer opladen. Ik hang je vast het vlagjes op. Oké, ik pak een gouden ballon. Ik blijf hem lekker opskoppen. Skop maar in. Stieren? Ik pak even een keer ballon voor een groei, hè? Ja. Deze 12 euro. Dat is niet druk gemaakt. Ik ben dit. Nee, die litsen. Ik bedoel die litsen. Yes. Ben niet druk te maken, ik ben je. Ik bedoel die eerste. Is heel wat dat die ballon Lukt het, Tiff? Lukt het, Tiff? Lukt het? Net de uitloop aanknapt er. Wat is zo'n pleister, hè? Net de volle knopen erin, hè? Maar trek weer aan. Ja. Ik zit. Nou, wat er daar dan? En Zaken, die is weer druk met voetbal, niet zoals gewoonlijk. Wil je dus weer helpen zo eens zijn? Ook een marktje. Oh, kijk, er weer Oh, Hij is toen daar. oh, dit is wel mooi. Lukt het jou, collega? Deze wat zacht. Dit hou oer? Ja. Mooi. Touwtjes voor de ballonsjes. Hier is een klokbordje, joh. Gouden met oerblauwe vlas. Oh, nou is je leuk. Oeh, heel voorzichtig, Lever. Oeh, hersenschap. Nee, doe maar net. Nee, er gebeurt niks. Nee, wist zeker? Het ding is zo zacht. Oké. En nooit een knal eruit. Oh, spannend. Ballonsje. Zo, het ding hier terug helemaal. Ja. Volgende. Ik wil alleen maar de assen. Ding goud. Ja, alleen ik wil de gouden look aan. Ik bied je maar hier. We gaan nog een roze doe daar en goud. We hebben twee roze en we twee goud. Het is wel leuk dat je nog een gouden bij zit aan, toch? Ja. Zie je nog een gouden? Nog een gouden erbij. Dan hebben we nog 2 goud en nog 1 roze. En nog 1 voor Ilona. Tada, dat is in je setje. Uitje. Zullen we die bij de trap heen je dissen? Ja. Dat is wel mooi, toch? Wereldleuk. Een baby. Hier is dat? Ja. Zo? Ja. Dat is toch gek handig. Wat is toch gek handig? Hey. Weet je wat zei? In de camera? Wat is het toch gek handig? Wat zei dat? Wat is het toch gek handig? Zei de stad om wie? Lik ze door. Wat verdikken. Wat verdikken.
Van die bij was maar, hè? Mooi kleer mee sokken. Oké, we gaan oer een touwtje, maar dan moet ze nog even een vlagje zaken. Nou, alle vlagjes hingen in ballonsjes. Ah, zo mooi. En de cadeautjes lezen klaar. En dan gaan we in het kaartje scrollen zaken, hè? Een heel cool kaartje, hè? Maar even pakken. Ik heb het beste misschien op de achterkant scrollen, denk ik. Want ben die scrollen past dus niet. Ilda Mare, happy birthday to you. Kent op achterkant? Dat is beter, denk ik, hè? Maar ik eerst mijn naam Ja, scrollen? scrollen. Klasse. Nou, zet ik eens naar beneden. Maar ik vaar dan? Jawel, dat is een F. Zet die maar op. Weet je wat een F is? Maar ik ben vaar. Voor, ja, dat begint met een F. Maar ik het als hier eerst op scroost, mij scroost? Ja. Ja. Daar is de Ja, dat is een V. Dat ken ik, dat is het Nederlands en dat is het voor. Nee. Ja. Hè, dat niks. Of scroost eerst voor en dan voor. Max van die P, Max van Olaf zat. Dat is misschien wel. Wat was, dus dat in het Fries of in het Nederlands schreeuwen? Dan kun je er gewoon over weten. Ja. Dan maakt die ervoor. En dan met je de nog. Ja, dat is die ervoor. De F ervoor. En wat in het. Ja, Zo. dan een A. Is dat? Een A van Aken. Ja. En dan, een R. Juist, heel goed. Zet hem op een K. Paar stipjes. Zullen we even een Ilda scrollen? Nee. Ik weet hoe de iemand. Ja, mij wel, maar stuk scrollen. Van wie? Oh ja, ze. Ik schreeuw die altijd op. De Y schreeuw ik altijd. Ja, mij zo, probeer die maar. Ik doe deze. Maar is hetzelfde, hè? En zin. Zo. Ja. En dan die een hele lange stok. En dan een lus. Super. Nou, die is net zo moeilijk, hè? Die I. zware letter. I. O. En een U. Ja, wie het krijgt leren, dus ik weet hoe goed het is scrollen. Komt dat mooi uit? Ging je hem de U het leert? Ja. Nou, maar is de shit, hoor. Var Ilda. En dan scroll ik hem nog even op. Van. Oh, maak het scrollen. Ja, hoor. Ik hoef niks meer te draaien. Kijk, ik ben helemaal Ja. vrij. Dat is dezelfde als die. De F, hè? Ja, 2 stipjes erachter. Super, dan is het zaken. Dan scroll ik heid en mem op. Ja, want dat is... Ik wil height op schreeuwen. Oh, nou, kom maar heid. Nee, hier een meist. Weren. Maar van zaken, dan kun je wel heid en mem. Is dat goed? Ja. Eerst wat is toen alweer? Af, heren, heren. Van heid. Maak ik het wel? Jawel, scroll je M, een E. Oh ja. Dan scroll ik mem op. Hij wil je dus eigen naam. Ik leuk. Dus toen mem wist hoe het wat? Ietsje verderop, heren. En nog een M. Oh jongen, ik hoef nooit de kaartjes te scrollen. Zaken ken het wel. Var Ildau van zaken, heid en mem. En je zit op Var Ildau. Tevreden? Ja, maar je mag nog voor. Zit je al? Var Ildau van zaken, heid en mem. Wat een groot envelopje. Wanneer? Zo. Nou, kan Ilda dat morgen maar weer uitpakken. Hè? Zin. Wie gaan eten? Oh, wat mooi.